hebben alles in de Ja, waard. we hebben projectleiders, we hebben timmerman, we hebben installateurs, we hebben koelmonteurs, dakdekkers. Ideaal wat met trekkers. De trekkers, ja. Mooie traaien bouwers in het dorp hebben we natuurlijk een grote paard uitvoerd. Nou, daar ben ik één van. En wij ben je tot de week zeg. Nou, sneeuws, maar wij, nou eigenlijk maar weer wat bijwerken, want nou, vrijwilligers door een heel soort. Nou ja, maar je wel in bijblijven. Koffie! Als dit goed kan, kan er meer goed. Koffie! Wat voor baan heeft er met de vrijwilligers? Kiest dat altijd zezen of ben er ook mensen Nou, je die kan alles net al alles weten? in iedereen zeggen. Nou, dat weet ik meestal maar net gold naar hoog, maar er ben een aantal bij, daar is eigenlijk alles in zeggen. Ja. Die man met die rode trui, daar is helemaal niks mee, maar dat staat hem zeggen. Dat is hij wel, hè? Dat meek je dat hij hem zeggen. Ja? Ja, En wat is die taak dan? ja. Van de bank, dat is allemaal, het juist de hele dag met de hand in de bossen staan. Dan had er een jas met 2 bossen, een broek met 2 bossen en achterop met 2. Dan kunnen ze nou naar de wisselen, met die bossen zijn waren. Wij wieden even nieuwsgierig naar jouw functie. Mijn functie hier. Ja, uitpraat! Ja, uitpraat. We maken hem juist naar home, maar dan is hier jongen bij. Ja. Van ooit al. Ik ben hier nog de laatste 4 weken al jong. Ja, hè? Ja. En hoe gaat dat thuis dan? Zeg maar? Is dat, Daar riep ik altijd voor. Dat komt me mooi uit nog. Ja, dat is er ook bij. Hier, de bril wat bij het haren, de bril wat in de loft houden, maar halen, maar meer dan ik daar. het lijkt wel interessant, ja. Ja, Hier hand in de boos, juist erin. Het had mijn peerbroekenkast hier, de verbouwing. Alle keer in de boos gedrukt. Maar net de knibbels. Net de knibbels, daar krijg je hem straks nog wel eens weer. Ja, hè? Maar die hippen in, Ja. krijg je hem op knibbels. Nou, ik zou zeggen maar weer even aan het werk, want... Ja, nee, maar eerst koffie drinken. Hè? Oh, Ja. oh, dat giet ik erop. Ja, dat hoor ik toch. Dat heb je al verdienen. Ja, dat hebben we al verdiend het Jammer. Zullen we eerst koffie drinken? Koffie, net de drink ik koffie. Hier zijn hier 205 mensen ongeveer. Ja, er komt er hier bij. Ja, hier die zwaar het voor alles, die zwaar ik van de uitbreiding. hier is dan nog wat in door tussen. Ja, hè? Ja. Nou is het rust in de keuken. Ja, hè.